Zachte pizza, joh. Maar kijk, kom eens kijken onze rapporten, man. Kijk daar die results. Nee, man, dan heb ik meer in. Nee, man, kijk daar nou die results. Ja, jong. Check hier, bra. Check hier. Kijk hier, jong. Kijk hier, man. Well done, Dan zei je. Kijk maar zo vier. Wat gaan aan? Kom eens kijken, bra. Kijk, ben ik Nee, man, eens kijk daar nou die ding onze ouwens, man. Wat gaan aan? Nee, man. Kijk daar nou die ding, man. Hoe hier die man het gekrijgt. Ik zie nog dat die man zijn mam. Ik zie die ding. Nee, hier het normale koer toe. Maar de man die man Hoe hier het die, joh. die man nooit pas. Nee, jong, die man die weer uit die lapkak moet versieren. Nee, jong, die man, jong. Die moet geheim die wat gaan aan. Hoor, die lood Hoe kan die man wel Ja, zij praat van nou, maar die toch wel hier kwartaal gaat rijden. Nee, man, ik praat van nou. Daar Rizal. Hier het die, joh. De malle boer doet het nooit. ja, ik waar niet, man. Hou op, jong, die man, jong. Hier vandaan. Kom ik weer in school. Ja, Bira, kijk net morgen, maar kom eens line, man. Kom eens line. Ja, Bira, in de kak, nou versieren. Hoe versieren? Lana, Ja, die wasmachine en die geyser het een beetje klaargezet, zie je. Maar ik ken wat is het probleem nou. Die wasmachine was een beetje vol stof. Maar het is maar voor jou lekker schoenen gemaakt zien. Maar waar alles is nog right. ai dankie Faisal, hoeveel skuld ek nou weer? Nee, weer aan toevallig die is alright. Toevallig die is alright, ons ken elkaar, ons ben niet in straat. Dan kan ik zomaar transfer op je toe. Nee, ik kan hem niet transfer. Maar wat is in elk geval zo gestrest? Nee, is niks in januari. Nee, net zoals je zegt, maar het zien we niet meer voor, hè? Als er is op Faisal. Sorry. Yes, Mikey. Weer aan de poort gelewaard. Het is weer net 7, het is weer net 7. Boy, boy. Middag Mikey. Goedemorgen. Waar is de rapport? Die hoofd is hier, het zal je gewoon bureau om rapporten te krijgen. Hoe kom je? Maar als ik nog papieren om rapporten te trekken. Moet je van mijn stupid dingen vertellen. Waar is de rapport? Die hoofd is hier, als ik nog wat papieren maar om rapporten te trekken. Moet je van mij verliezen. Kom eens op. Kom eens op. Waar is de rapport en praat die waarheid? Ik ga nog een maand waar te vertellen. Waar is de rapport? Maar man, ik heb die meer rapporten. Staan stil! Die Als je hoofd hard gemaakt is zijn. Staan stil! Maar, die hoofd is hier, zal je nog rapporten krijgen. Maar, Ik heb die rapporten gekregen, maar hier is hij. Wat is die? Je liegt nou al voor mij. Je liegt nou al voor mij. Ik kijk wat ga je doen. Twee, ene. Twee, ene. dit is... Antwoord voor mij. Antwoord mij. Nou kan je me niet antwoorden, nou kan je niet mond. Ik begon nu ochtend wakker maken. Dan sta je niet eens op, want je wil naar school toe gaan niet. Ik wil met die school toe gaan, niet maar. Nu mij eigenlijk komen vertellen. We waren op oude vergaderings. Nee, maar het lijkt wel aan voor die school, want met jou mijn school gaan mee, maar. Waar je hoor met je jongens die zei? Ja, maar, ik worry. Maar weet je hoe voel ik je? Die dingen wat er over mij zei. Moet niet voor mij dat vertellen. Ik is ooit spijtig dat ik een voer gekoopt. Ik maak wel alleen groot. Ik werk 2 schoften per dag. Van wat maak je met de phone? Wat maak je op Facebook en op TikTok? Je is toch te klein voor dit, man. En dan post je alles wat op gedachten komt. Je denkt je daar aan. Dit is ook een vriendelijk over een wandpad. En dit is ook op je trein. Los me net, man, los me. Vat hem, maar hij voelt als maar dat wil vat. Ik zoek hem hier, man. Vat hem. Als die maar wat er gedreven. Ik ben
voor alles vir my kind. Heer, hoekom het jy my pa so vroeg gevat? Ek het hom dan nog nodig. My hart is nou nog seer. Ek kan nie eens fokus op my skoolwerkie. Vader, hoekom het jy maar vir my gevat nie? Ik niet nodig. Maakie, my kind, my seun. Ek is baie jammer. Ek het nog geskryf het. Ek is baie jammer dat ek die naam genoem het my seun. Van nou sal ek jou ondersteun. Ek weet jy gaan weer seer waar ek ook gaan. Ek weet jy nodig op baie, maar nou weer 6 maande onder grond. Ek is baie jammer. En ek gaan jou jaar met die skoolwerk van nou af. Ek gaan jou ondersteun my seun. Ai my kind, kom hier so.